Knik je naar binnen, terug. En ga. Buiten, terug. Kwartje in het midden. Naar voor. Knik je naar elkaar. Terug, rug. Naar voor. Knik je in het midden, terug. Kwartje. Michel, zal ik naast jou lopen? Ja? Vind je het prettig? Donsje zit je ergens in het bloed en wij hadden dus 20 jaar gewoon valide donzen. Ik op wedstrijd nog voor. Ja, en dan maak je dat op je aan. Dat is een hele domper. En hier hebben we onze eiwit in vol. Zo simpel is het eigenlijk. Maar je bent wel een beetje een charmeur. Je hebt dat erbij? Ik? Nee. Ja, toch? Ja, dat had hij altijd nu waarom horen. In het valide donsje, ik. Had hij altijd. Hij had een hele uitstraling van plezier. En dat jet ik zat te wezen. En je moet ervan genieten. Ik bedoel, maar het gewone valide donsje giet niet meer. Omdat ik dus nou naar je knibbel ga. En op deze manier kunnen wij dus nog van uw donsje genieten. Is dit nou lieke leuk als gewoon doen zie? Of zo'n je zou wij gewoon doen zie altijd weer koer? Nou, het is heel anders. Maar de meeste mensen vergapje zich erop hoe moeilijk dat het is. Er zit volle meer in als dat je in de gaten hebt. Het is voor u een hele ommekeer. Donsje is plezier voor het waar, zeg je het. Dus je mag gewoon, je mag het leuk vinden. En het is ook leuk. Dan is het net zo moeilijk. Het is geen spel. Ik vind het gewoon schitterend om te doen. Ja, dat is goed. Wil het wat? Ja, best. Het gaat goed. Is het dreig? Op het nou, dit figuur zit er aardig in. Vroeger heb ik valide gedanst. En ja, omdat er heel weinig staande partners zijn, heb ik toch besloten om toch hier verder mee te gaan. En hoe bevalt dat? Maar wel goed, het is de 4e seizoen al, dus het gaat goed. Is het moeilijk? Ja, het is erg moeilijk. Als je valide gedanst hebt en je gaat in één keer rolstoel dansen, dan is het totaal anders. 2, uit elkaar. 1, 2 en spin. 2, 3. Ik vind het perfect. Het is mijn passie, hè? Ik vind het heerlijk, want als het muziek is, nou dan het is gewoon het einde vrolijk van. En als het in een dip zit, dan ga ik maar naar het rolstoeldonsje. Want het is super. Ja, echt weer. Wat is de mooiste doens? Nou, ik vind het tango wel mooi. Het lekker strak uiteindelijk. Dat vind ik wel leuk. En het zoals vind ik wel mooi. Ik heb dan een MS uiteindelijk. Dus de voeten wil niet meer. Dus, maar de hondfunctie gaat dan wel. Dus dan ben ik hartstikke trots. Ik ben ik. Hè? Dat is gewoon zo. 2 naar voren. 1 en 2. Dan ga je uit elkaar grote draaien. Die kant op. Ja, zo. En jij had het andersom. Naar voor. Naar voor. Uit elkaar. Goed. Draai door, daar door. Doei. Goeiedag. Ben je mijn man? Even voetbal, nou, jong talent scouten hier. Aha. Dus dit gaat dan een heel groot manier worden. Ik denk het wel, let Ja. maar op. Ja? Dit over 18 hier speelt er wel in oranje, denk ik. Minimaal. Minimaal, denk ik. Lietse Snijder is ik altijd. Ja? Dus ja. Jo, heb je daar eigen voor? Ja. Hij is alleen nog links. Oké. Ja, Snijder is tweebenig, dus... Dan kon ik hem wel eens een keeper weer zetten, Sjen. Dat moeten we net, hè? Dat moeten we net, hè? Nee. Er is een grote bijen in de buurt. Ja, een heel soort. Ja, het is een kinderrijke buurt. Enorm gezellig. Ja. Een soort jeugd altijd op strutten, dus een soort vertieren voor de band. Dus hij is net heel daar binnen tegen Engelin. Nee, juist. Net achter de Wii, de Nintendo. Wel lekker buiten. Ja, precies.
Nou, dan gaat hij fit met de bal. Ja. Dag was de bal. Ja. De bal is Nou, koop maar een nieuwe, Julian.